What a shot. Yes! Zet hem naar hier. Good one! Contratto che dà il piccio. Weer verkeerd aan je man. Kom moet daar, tel op je kop. Tel op je kop. Gewoon niet eens, vergeet de woord verder. Was het er 4 of 6? 4. Mooi kijk. Als ik rijd af, al 3. Keer. Go Franco, je hebt een keer. Oh. Kom, hij daar, klap nou! Nog je! Ja! Rennen! Well done, boys! Mooi Coras, kijk! Yes, Chris! Well done! Well done, boys! Come, Gavin, check. Ga, Frans, gaan doen. Ik kom hier, dus laat mij even de kort. In badtijd, voor badtijd.
Dat is een short. Pio. Bro, no! Dat is 152. Ja. De